Ja. Ik loos gezegd wat ik nou verbaas. Ik loos 2 keer of het echt gewoon was. Mensen weer een gek gewoon op hun bek. Maar wat er nu gebeurt, vind ik zelfs niet gek. Ja, dat ging naar de VVD. Dat kwam door onze omelie. Ze hadden weer nog 5 jaar, maar dat was ook gewoon. Toen bleef Anneke gans alleen staan. Ik wil Anneke terug. Nee, ik wil geen hamburgers. Ik wil compleet niet op die stoel. Ik wil Anneke terug. Het is zeker niet te verwachten. Niet meer die volks hangen. Het meid van Vermunt gingen overal her. Samen met Wim zingen Teddybeer. Ze filmden verrassingen overal vandaan. Nog een mail konden hun niet aan. Zonder Anneke is Fox niet meer leuk. Beugelmans kregen een flinke deuk. Met Fox in weer helemaal klaar. We willen alleen